waakhond. Dat is de waakhond. Hallo. Dag mevrouw. Ja. Ziet geen mevrouw Mater? Ja, dat ben ik. Pas van de maan. Alleen. We gaan maar onderweg. Ja, dat dacht ik al. Jij hebt een museum, zie Ja, ik. ja, dat klopt. Een nostalgisch museum. Ja, dat klopt. Ziet je alleen toe? Nee, met de mensen is ook toe. Och, daar is ze nog. Och, dat is nog eens een... Zeg het eens. Nou, dat is toch wel de snor van de eeuw, denk ik. Of niet? Kan goed zien. Dan ziet geen meneer Mater. Dat ben ik, joh. Ja, want dat staat voor op de gevel. Dat kost niet missen, hè. Ja, want je huurt bijeen. Al 50 jaar. Zo ze wel bijeen. Heb je die altijd gehad? Nee, toen geboren werd had ik nog niet. Maar Nee. Ja, later. Want er weer ook kindjes met horen geboren al, hè? Dus, Ja, dat klopt, joh. Hoe lang woont je hier al? In de 30 jaar, hè. Van 85. Van 84 jaar. Wat een plek. Ja. Ja, lekker, rustig. Niet dat ik mensenschoon ben, maar ja, ik woon niet hier. Hè. Daar heb ik ook een beetje naar her gewerkt met de vrouw samen. Vertel, hoe heb je dat gedaan dan? Weet je, we komen uit een goed gezin. Ja, Het enige- allebei. Je Ja, komt ja, allebei die- uit een een goed goed gezin. Ja, bij ons waren er 11. En als je dan uit een goed gezin komt, het enige wat je mee kan, een beetje helder verstand en een paar goede hang. En dan moet je er tegenaan. En mijn wens was altijd achteraan wonen met een paar hectare land. En dat hebben we samen kunnen verwezenlijken. En daar zijn we hier blij met. En inmiddels wonen we een dikke 30 jaar heen. Want als ik zo... ik keek... Och, kijk nog door. Is dat... Luxus. Ja, dat snap ik. Ja. Je ziet... je hebt geen last van rupsen gehad? Jawel, Ja? ik heb ze gisteren ook nog Nu, gespoord. nu heb ze zitten gisteren er ook echt. gespoord. Ja. Dus die geven nou liggen in het donker. Bijvoorbeeld. Ja. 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 Toch niet van dat grijp was ze alleen maar een belskens kregen of al? Nee, ik heb ze eerst gespoord met schoonmaakazijn met spiritus. Ja, En dat heb ik ze 2 keer mee gespoord. En later dat ben werkt ook tegen de luus volgens mij. Hè? Ja, Ja. spiritus om een Spiritus, beetje, ja. een beetje zuur te maken. En ik heb ze eerst helemaal geknipt, dat doe ik 2 keer per jaar. En dan op het oud hout dat die rupsie, dat jong blaadjes niet op kunnen eten. En toen heb ik ze goed gespoord en ik ken de spuit er ook een beetje doorheen, want er binnenin zit, dan pak je er ook een beetje mee, zeg maar. Toch wel zielig voor die rupsen, want die halden van een jong bleedje huur ik net, hè? Ja. Ja, Ja, Ja. ik vroeg er ook, maar die is geweest. Hey, waar is het museum? ik wil even een sleutel pakken. De sleutel. Hé, We sleutel hier. zijn ook net terug. We waren naar de plantenmerk geweest. Oh, dus je vond van, we hebben nog niet genoeg? Nee. Nee. Hey, had je dat met z'n tweeën nog altijd bij? Ja, ja, ja. Want ik kom ook net toe, zo. Ja. We zijn op de plantenmerkje in Duurne geweest. En dat is 1 keer per jaar van groei en bloei. Ja? En hebben we wat aparte soorten een beetje gekocht in de tuin zo. Ik ben ook een beetje een tuinfreak, ben ik ook een beetje. Suus er niks van. Nee. Nee, nee. Helemaal niet. Ik heb de passen dahlia's erin. Och, wat leuk. En die lopen die altijd gewoon los rond, Ja, die kiepjes en die... En... ja. Oh, ik dacht dat dat een beeld was, maar dat is een echte. De 3 echte, ja. Dat zien ook goede waakhund, hè? Dus een horse is hartstikke lief. Maar hier komen hier veel mensen wel weer zo. Daar zien ze aan gewend. Ja, Ja. ja. Want die heb ik ook allemaal weer gespoord, zeg maar. Maar we zijn eigenlijk een beetje vuur aan het bereiden voor dadelijk die groepen komen, zeg maar. Hè. Oh, dus dat is hier een komen en gewoon van groepen die op Ja. aanspraak... want Ja. dat stond er ook bij, ja, op afspraak, Ja, op hè? afspraak, want ja. Ik ben voor ene mens dit hier met Tom, ik ben zelf ook hier op show. Hè. Dat is het juist. Hè. Als het niet door de planten meer aan de deuren is, dan... Dan zit ik veel in Tongeren. Ja. We zijn ook veel in Engeland geweest. Wark, Ardeling. En dan gaat er ook markten af en zo. Ja, en, merk je nou, dat is ook een van mijn hobby's. Maar geschakkeld, dat heb ik altijd. Ah. Als ik een week niet geschakkeld heb, ben ik doodziek. Ja? Ja, hier Dus... Hopsakee! Zo, even zien, die heb ik al. Die heb ik al... De geur van de nostalgie komt ik ook al tegemoet als ze de... Nou, er is een warm ernaar. Scheet. Weten we in ieder geval dat het werkt.
Schijnt vanzelf uit als je knopjes in dood. Och, dit is al leuk. Ja. Enig. Het zijn accordeons en dan... Ja. Toch ben ik bijna 100 jaar oud, zeg maar. Hè. Heb je zelf ooit muziek gemaakt? Nee, dat Of niet. vond je dat gewoon leuk? Ik vond dat leuk. De blaasbalk, het moet allemaal een beetje in orde zijn, zeg maar. Ja. Dus. Geen al de rommel, het moet wel nog... Aantoonbaar zijn. Hè? En niet dat je dan met allemaal gesleten rommel zo weet, daar hoor ik niet zo van. Kijk, ik doe dan, zeg maar, dat heb ik weer genoeg van. Dat zijn allemaal aspergeschalen, zeg maar. En die komen van heinde naar ver, komen die vandaag. Dus op een gegeven moment heb je zoiets van... Ik heb een vitrine vol, dat is het dan wel. Zelf accordeons is genoeg. Ik hoef geen 50, 60 accordeons te hebben. Dat is genoeg. En dan allemaal verschillende zo, weet je wel zo. En dat... Oh, die vind ik zo leuk, die kleintjes. Is goed, hè? Ja. Goed. Komt er nou ook wel eens iemand binnen die zegt van... zou ik even een deuntje mogen spelen op de accordeon? Omdat hij accordeon kan spelen, hè? Maar ook niet. En dan mag dat. Ja? Oei. Daar ga je toch, ik heb hier een dikke 50 glazen bloed in zitten, maar daar ga je toch 6 jaar op gespaard. 6 jaar, ik heb zo'n heen naar ver gehad. Dat vind ik eigenlijk nog best wel snel, uur. Ja. En dan winters, en dat heb ik later weer aangeboden, want die neer is ook museum. En dit kun je ook allemaal tegen op merten en zoen en... Op merkje, kijk maar deze, echt komen weer dingen, want deze komen uit stijl, uit een nonnenklooster. En die heb ik van een mens gekocht, die stond op internet, en in Belveld. En ik kocht dat van die mensen, was een industrieel was dat. Ik zeg, hoe kon je er eigenlijk aan? Jij moest huren, zag je. Dat is van een spap geweest, zag je. En spap was achter een kapel in zijn tuin aan het maken, zag je. En dan ga je dat glazen bloedvuur gekocht. Dan kreeg spap een hersensbloeding, zag je. Nou, daar ligt de pongel helemaal door. En zodoende heb ik dat kunnen kopen. Daar heb ik zelf een leaseje neergemaakt, weet je wel. Er zitten 6 panelen. En je hebt ook op de juiste plekken heb je lampjes erachter gezet? Of zo, Ja, je hebt allemaal met, hoe heet het, met ledverlichting, weet je wel. Dat is spaarzaam, zeg maar. Daar heb ik ook wel ledverlichting achter. Zeg maar. Spaarzaam, maar wel effectief. Ja. Oh. Ja, we hebben eigenlijk van alles een beetje. Je moet altijd zorgen als je zo wat aantoondingen moet je hebben, dat er voor de mannen en voor de vrouwen, weet je wel. Anders lopen die vrouwen allemaal een beetje wezenloos te benen. Die moeten ook wat te zien en wat te kallen hebben. En dan, ja, dat moeten we niet hebben. Nee. Is dit nou meer, slijt dit nou meer aan bij de vrouwen of bij de mannen, wat we nou zien? Alle twee. Alle twee. Ja, want die moesten vroeger allemaal even hard beën volgens mij, hè? Ik geloof het wel, ja. Ja. Ik geloof het wel. Ik ben zelf ook een jaar of 4 missionaris geweest. Ja? Doet je het niet en smijt ze maar 8 door, niet in de kerk zit. Dan kost je de catechismus overschrijven. Ja. En de catechismus overschrijven, dat doe je per oor. En de mes doe je maar een half oor. Dan is de keuze al gemaakt. Dan Ja. is de keuze gewoon gemaakt, ja. Kan ze maar beter op tijd zien. Ja. En vroeger was het op school als katholiek en dat was ook een ding. Dat stond ook op een rapport, hè. Ongelooflijk. Godsdienst. Ja. In hoeverre dat ze goed gefunctioneerd heeft. Ja. Dat liet af en toe wel de mensen over, maar ja. En wat is de ruimte heen en even dan? Ja, dan lopen we dadelijk even binnen. Oké. Dan lopen we dadelijk even binnen. Klompen? Dat kijk ik ook nog. We lezen een tongeren. Heb ik die eens meegebracht? Die zien te gek. Ja, die zijn weer in de pielen werken. Dat er niet direct het water in de dingen loopt. Daar kijk ik ook nog. En die kon je eerst gezellig tegen, hè. De meesten zijn versleerd en op aan de boete gestangen en dat allemaal. En dan komen we ook voor uit Frankrijk, maar ik heb hier even nog meer klompen staan. Wat is nou een typische Franse klomp dan? Niet tussen. Zo wat. Oké. Kijk, dat zijn meer dat Hollands, weet je, dat snijwerk, weet je wel. Waar komt dat snijwerk? Dat komt meestal van Friesland af, die kant, weet je wel, zo dat is. Een bepaalde streek hebben ze die, zeg maar. Dat zou ze al bijna geen klumpjes meer kunnen nemen, die, hè? Nee. Nee, ja, die bedoel ik eigenlijk. Dat lieken wel scheunkjes. Van die leren scheunkjes lieken dat. Ja, ik heb dus ooit in Utrecht kunnen kopen en we waren net van die pumps waar die vrouwen vroeger op liepen. Ook helemaal van hout en later had er toch een beetje spiet van. Maar dit is een vrouwenklomp. Dat is een echte vrouwenklomp en ook een schoenen, zie je dat. Maar, nee, de die in de vallen, maar deze mevrouw leefde op grote voet volgens mij, hè? Kan goed zien, joh. Ja, wat zal dat voor moord zien? Dat is geen muntje 36.
Ja, maar kijk, vandaag nog vooral die van de metronuggetjes, die leven ook op, die weien ook niet zo gauw om. Hè. Ja, is goed. Is goed hè? Ja, super. Zie je zelf ook een beetje muziek, man? Qua luisteren wel, ja. Ja, toch Qua wel. spelen niet. Nee. Ik ben 3 keer gezakt voor het blokfluitendiploma. Och god, dat gaat toch. Oh, wat is dit? Dat is Euphorbia Wulfeni Carachia. Ja. Is er Dat ook, is- is er ook een normale mensennaam voor? Euphorbia. Euphorbia? Ja, dat is gewoon een Hollandse naam, Euphorbia. Is Dat is het- gewoon hè. En die zei zichzelf ook af en toe uit. En dan komt hij wel eens op een plaats uit dat ik zeg, dat had ik zelf niet kunnen bedenken. En dan laat ik hem ook stolen ook zeg maar. Dus dit op een gegeven moment begint dit vlug en dat kunt Ja, niet dat elk soortje niet komt. Maar af en toe, maar hij kan goed tussen de tegels omhoog. Maar Tussen- bloeit dat is de bloei. is dit de bloei? Of Dat dit is net- de bloei. En kijk, het is meestal, als je bloemen hebt, allemaal rood, groen, wit. Maar groenbloemige, hij heel weinig. Dat groene bloem. En welke kleur heeft deze Dat dan? is groen hè. Oh, dit is groen. Dus Dat is groen. hij bloeit eigenlijk nog. Ja. Ja.